Hallo en welkom allemaal bij deze nieuwe video. Vandaag ga ik jullie laten zien hoe ik een nieuwe grill voor mijn intercooler maak. Ik ga jullie laten zien hoe je van dit naar dit gaat. Dit is de nieuwe grill die ik erop wil doen. Ik heb deze voor 20 euro gehaald van bol.com. Nu moet ik hem nog voor de intercooler zien te krijgen. Zoals je kunt zien loopt de bumper nu nog achter de intercooler door. Ik ga dit stuk weghalen, zodat de grill ertussen kan. Ik haal nu elke keer een klein stukje weg en dan pas ik de bumper op de auto om te zien of er voldoende weg is. Dit doe ik totdat de grill ertussen past. Aan beide kanten moet nu nog een klein strookje weg. Nu is de achterkant helemaal vlak en de grill past ertussen. Tijd om de grill te testen. Aan de bovenkant van de bumper hoor ik gaten waar de tire-ups doorkomen. Die zullen de bumper vasthouden. In dit geval zie je de gaten niet meer als de bumper weer op de auto zit. De grill is nu nog te groot, dus die maak ik even wat kleiner. Ik heb de grill nu met een paar tire-ups vastgemaakt en dit begint er al goed uit te zien. Er moest ook nog een gat voor de sleephaak uit. Nu is het een kwestie van alle tie-wraps vastmaken. Om de grill aan de onderkant vast te maken heb ik daar een aantal gaten geboord, maar die zul je niet meer terugzien. Dit is het eindresultaat aan de achterkant.